Alex de Haan maakte de winnende foto op vakantie in Noorwegen. Een boer met zijn skip. En met een foto van Kei in de mist moet de Haan nog een prijs in de categorie Landskip. En dat alweer wil de Haan geen opleiding volgen tot fotograaf. Hij begon zijn carrière als journalist. En rulde de wudden verbeelden. Het is een kwestie van achter het nijzoon. Een nijziekje, daar ben je eigenlijk continu mee bezig. Als scribent al, als schrijvend Maar datzelfde is geldt voor fotografie. Probeer je nijs te achterhalen, dat op een gevoelige plaat, zodat het dan niet vers te lezen. Maar fotografie is ook een ambacht, koest het wel. Zodra een foto plaatst wordt in een krant of tijdschrift, dan ben je eerst heb voldoende ik onder de eerste. Dat is een kwestie van smaak. Zo begreep de Haan ik net waarom zijn foto van Kei in de mist net de haatprijs van de jury kregen. Die vindt het zelfs wel het mooiste en hing de foto op zijn skwork onder dik. Ik passanten binnen onder de indruk. Ja, prachtig. Het is een mooie foto. Het straalt rust uit, straalt warmte uit en het jouwt de natuur weer. Zodat we dat vielen, maar die laag van mist wat er doorheen hing. Het is prachtig. Morgens betiert werd ik wekker. Ik moest even naar de wc en ik zie uit het raam en ik denk, wat een mooi uitzicht. De hele lege mistbanken en de zinnen die ik opkwam, weer een uur of 4 of 6. Ik dacht van ik kan wel lezen blowen, maar ik ging er even op uit. En zag ik het lepediekje om en ja, bij Joost de Jong, de veehouder, daar staan de keiboeten. En daar ben ik uitgestapt en daar ben ik misschien een kwartier, 20 minuten bezig geweest. En daar kwam deze foto voorbij. Alex de Haan is zelfs ook wat vernuiveren door de internationale waardering. Want ijsdochter rond dit soort wedstrijden nooit mij. Ligt niet in mijn aard. Daar ben ik het type net voor. In die zin dat ik het prachtig mooi vind om foto's te maken. Maar om nou te zeggen van ik met per se mooi dan om een wedstrijd om een prijs te winnen. En dan heb ik iets van nee, dat hoeft voor mij net zo nodig. Wat docht deze internationale erkenning dan? Nou, een hele prot in die zin dat ik het juist de morgen nog iets zie van nou leuk en aardig. Maar toen kreeg ik het persbericht van de Vereniging van de Nederlandse Journalisten binnen. En die is die op dat 's werelds beste foto in de land- en tuinbouw van mijn hobby. En toen had ik iets van, nou, het ken ik wel wat minder, maar dat zal mijn Friese aard wezen.